Ja, geweldig. Eén groot feest natuurlijk. Super gezellig met iedereen. Hier tussen de bergen, Nederlandstalig. Helemaal feest. Ik vind het enig. Ik zeg volgend jaar weer. Ja, we hebben 3 keer opgetreden. Boven op de berg in apres-ski hutjes. En volle bak. Iedereen mee natuurlijk. Gezellig. En op het plein hebben we gezongen met de Radio NL wintertour. Dus hartstikke leuk. Ja, eigenlijk overal waar je komt is het feest en wel een beetje apres-ski, maar dit is natuurlijk het echte apres-ski. En op deze manier heb ik het nog nooit eerder gedaan. Dus je kunt de mensen wel aanraden om volgend jaar ook te komen? Gewoon allemaal boeken mensen, het is echt superleuk, echt een aanrader. We zijn bezig in de studio inderdaad. Ik weet nog niet precies wat het gaat worden, maar ik kan wel zeggen dat het een leuke opvolger gaat worden van de voorgaande single. Nou, eigenlijk is het echt wel in stroomversnelling gegaan. Ik ben genomineerd voor de Buma NL Awards, de Weekblad Party Awards, we hebben allemaal leuke dingen gehad. En op die manier leren wel steeds meer mensen weten wie Allan Hoekman is. En ja, daar werken we gewoon druk aan. En volgens mij gaat het wel goed. Kun je nog gewoon over straat? Ja, natuurlijk. Ja hoor. Kijk, het is natuurlijk het Nederlandstalige circuit is niet zo groot. Het is maar een klein wereldje, dus op dat gebied ja, kennen we misschien de meesten wel van oh, dat is Allan Hoekman. Maar als je op straat iemand vraagt dat is Allan Hoekman, dan zeggen ze van oh ja, het zal wel. Dan denk ik ja. Zeg maar Ja Geen Nee was mijn eerste single vorig jaar. Dat was echt een beetje een songfestivalachtig liedje. Echt wel een meezinger ook. Daarna kwam ik met Ik Leef Mijn Eigen Leven. En die was net even een tikkeltje serieuzer, maar wel met live saxofoon en gewoon een wat serieuzer genre. Maar de volgende single gaat wel weer meer richting het Zeg maar Ja Geen Nee, denk ik. Ja, feest, lekker meezingen. Toch ook wel weer wat serieuzer, maar gewoon lekker dansbaar en vrolijk.